Dit is dan het vliegtuig dat de band van groep 8 van basisschool De Burgt op het Jereveen betocht hebben. Maar een paar heel bijzondere kenmerken. Wij hadden bedacht met een groepje dat in het midden, in het gangpad, een glazen vloer zit. Een doorzichtige vloer. En dat je dan naar beneden kunt kijken. Het dreamvliegtuig van de band is van alle gemakken verzonnen. Zo zitten er speciale sliepstoelen in en elk keer ek in de loft op internet. Want dat is wel handig als je gaat vliegen, want dan kunnen de kinderen gewoon lekker online spelletjes spelen en dan kunnen de volwassenen met elkaar appen of de opstijging goed is gegaan. Het idee om mee te doen kwam van master Jaap-Jan van Leeuwen. Hij moest zelfs vliegen naar de Singapore Airlines en kwam zo de wedstrijd bij tafeltje in. De groep ging er vol enthousiasme mee aan de gang. Daar komen dan een aantal dingen uit die meerdere keren zijn bent door de band. Daar hebben we 4 groepjes van maken. Een techniekgroepje die echt naar de techniek zijn van het vliegtuig. Een groepje die gaat naar de layout van hoe maakt de boetenkant eruit zien. Gewoon die naar de binnenkant zien, zitplaatsen, comfort, hoe kan dat beter naar de toekomst. En zo ben we dat uiteindelijk dat in een ontwerp kan. Het doel van de wedstrijd is ook om de interesse in techniek bij de band aan te wakkeren. Nevens de master slaagt het aardig, maar het draait net alleen nog om techniek. Ze moeten haar een eigen product echt goed in de merk zetten. En dat is nog wel spannend. Voor de band vooral, die mij morgen in Aviodroom van vakjury moet ze het nog een keer presenteren. Dus dan het filmpje wordt Sean letten en daarna is mij zijn eigen feedback er nog op de Jan. Morgen in het Aviodroom in Lelystad jaren de band dus of ze maar de haatprijs van €1000 naar huis gaan. Ik hoop natuurlijk dat we de eerste plaats winnen. Maar we hebben sowieso al €250 en dat zou ook heel leuk zijn. Of maar het winnen van de prijs de ideeën van de band een plakje krijgen in een echt vliegtuig, dat is al wat.